Psychotics. Hallo allemaal, Dutchies to be. Welkom! Ook welkom van Nala, mijn co-host vandaag. Helaas zit ze net niet helemaal goed in beeld, maar ja, ik kan de camera niet makkelijk verplaatsen. In elk geval, leuk dat jullie er weer zijn. Dit is een speciale, een beetje korte video over het thema gezondheid. Ja, ik denk dat er 2 dingen heel belangrijk zijn in ons leven. Vrijheid en gezondheid. En natuurlijk nog meer dingen, maar deze 2, als je vrijheid en gezondheid, als je dat allebei hebt, ja, dan ben je eigenlijk al een heel gelukkig mens. Nou, vrijheid heb ik en elke dag ben ik super dankbaar dat ik mijn vrijheid heb. En daar probeer ik ook dankbaarheid voor te uiten. Kijk, vrijheid, gezondheid, dankbaarheid. Dit zijn 3 zelfstandige naamwoorden op basis van een bijvoeglijk naamwoord plus heid. Ja, ik heb daar een video over gemaakt trouwens, als je wilt weten hoe je die kunt maken. Maar goed, dan hebben we dus ook gezondheid. En ik ben niet super ziek of zo, maar mijn gezondheid, die kan beter. En daarom dacht ik, laat ik een keer een video maken over het thema gezondheid. Gewoon met wat belangrijke vocabulaire. Ja, gezond, healthy, gezondheid, health. En wat is dan het tegenovergestelde van gezondheid? Dat is ziek. Nou, ziek, als je zegt ik ben ziek, ja, dat kan van alles betekenen. Je kan bijvoorbeeld griep hebben of een beetje verkouden zijn. Of misschien heb je een ernstige ziekte. Misschien heb je wel een auto-immuunziekte. Een auto-immuunziekte is bijvoorbeeld reuma. Dat heb ik gehad vroeger. Nu niet meer. Of het is in remissie. Maar goed, dat kan dus. Je kan dus een korte ziekte hebben. Heel even. Dan lig je een paar dagen op de bank of in bed. En dan ga je uitzieken. Ja, uitzieken betekent de ziekte gaat uit jou. Of de ziekte gaat uit. Een van die 2. Je kan bijvoorbeeld zeggen dat een lamp aan is en uit is. Of de tv is aan en uit. Dus misschien is uitzieken wel dat de ziekte is aan, maar de ziekte moet uitgaan. Uitzieken. Of hij gaat uit jou. Ja? Uitzieken van de griep. En dan lig je dus op bed of dan lig je op de bank met Nala. En soms heb je een chronische ziekte. En als je ziek bent, moet je vaak medicatie nemen. Pillen. Medicijnen. Nou, dit zijn vitaminesupplementen. Dit zijn geen medicijnen. Maar sommige mensen nemen elke dag heel veel pillen, heel veel medicijnen, omdat ze ziek zijn. En ik heb vroeger ook heel veel medicijnen genomen. Heel veel. Te veel. En nu bijna niet meer. Ik neem alleen nog 1 medicijn. En dat is dit. Nou, wat het is, dat maakt nu niet uit. Ik nam vroeger 2 pillen per dag. En nu neem ik nog 1/4 van 1 pil. Ik ben mijn medicatie dus aan het afbouwen. Afbouwen. Medicatie afbouwen. Kennen jullie het werkwoord bouwen? Bouwen, to build. We hebben ook opbouwen, to build up. En afbouwen, dat is eigenlijk, ja, to build off or to taper off. Afbouwen. Medicatie afbouwen. Ja, als je medicatie gebruikt, dan krijg je vaak een bijsluiter bij de medicatie. En op die bijsluiter staan allerlei bijwerkingen. En ook instructies hoe je ze moet gebruiken. Maar vooral
bijwerkingen. Een werking is hoe iets werkt. En dat hoort dan zo te zijn. Bijvoorbeeld de werking van dit medicijn is dat het je kalm maakt. Maar een bijwerking, dat is iets wat erbij is, nog extra. Bijvoorbeeld, je krijgt hoofdpijn of je wordt dikker, je komt aan in gewicht. Dat is een bijwerking. En de bijwerkingen zijn vaak niet fijn. Die willen we niet. Maar die staan in de bijsluiter. De bijwerkingen. Nou, en omdat ik geen medicatie meer wil gebruiken door de bijwerkingen en omdat het niet heel gezond is om heel lang medicatie te gebruiken als je het niet nodig hebt. Ja, ik heb dit niet meer nodig. Nee, het is niet nodig. Ik moet stoppen. Maar ik moet afbouwen. Want als ik in één keer stop, dan zegt mijn lichaam: ho, wacht. Ik ben gewend aan jou. Ik moet jou hebben. Want dit is eigenlijk een soort van drugs. Ja, mijn lichaam is gewend aan deze medicatie. Dus het is gewend. En als ik ga afbouwen of stoppen, dan krijg ik ontwenningsverschijnselen. Oh, ontwenningsverschijnselen. Afkikverschijnselen. Bijvoorbeeld, mijn hart gaat iets harder kloppen. Of ik krijg hoofdpijn. Of ik word moe. Of wat ik heb hiermee. Ik voel me een beetje down. Ja, dat zijn ontwenningsverschijnselen. Dus dat duurt een paar dagen of een paar weken. Of misschien een paar maanden. Ja, sommige mensen hebben een chronische ziekte. En die nemen hun hele leven medicijnen. En een ziekte kan trouwens een lichamelijke ziekte zijn. Een lichamelijke ziekte. Een ziekte van jouw lichaam. Ik heb bijvoorbeeld reuma gehad. Ontstekingsreuma. Dat was van mijn lichaam. Maar je kan ook psychische problemen hebben. Mentale problemen. Ja. En veel mensen schamen zich een beetje als ze mentale problemen hebben. Ik denk dat dat taboe weg moet. En ik denk dat lichamelijke en mentale problemen vaak samenhangen. Vaak een combinatie zijn. En dat het belangrijk is dat we kijken niet alleen naar iemands symptoom, maar naar de hele persoon. Dus, hoe zijn jouw emoties? Hoe is jouw stress? Hoe slaap je? Hoe eet je? Wat gebruik je in je vrije tijd? Sport je? Praat je over jouw gevoelens of niet? Vroeger praatte ik niet over mijn gevoelens. En ik wilde niet eens mijn gevoelens voelen. Ik stopte mijn gevoelens weg. Maar mijn lichaam, die onthoudt ze. Of heeft ze onthouden. Al mijn emoties, al mijn gevoelens. Dus kreeg ik pijn. Ik kreeg pijn. Ik kreeg reuma. Ik kreeg ook mentale problemen. Dus toen ging ik naar de psycholoog en de psychiater. En die gaven mij pillen. En op dat moment was dat de juiste beslissing, want het ging niet goed. Maar nu weet ik, als ik over mijn gevoel praat en als ik het voel en als ik mijzelf liefde geef, dan gaat het al beter. Dus als jij emoties hebt of
psychische klachten waar je je voor schaamt, is de eerste stap proberen toch met iemand erover te praten. En misschien wil je ook pillen, dat kan. Maar misschien zijn er ook andere manieren om ergens over te praten of het te voelen of het te verwerken. En om je daarna beter te voelen. Dus ik heb jaren medicatie gebruikt voor mijn psychische dingen. Maar nu ik verschillende andere dingen doe, zoals ademwerk en energiewerk en lief zijn voor mezelf en schaduwwerk, etc. Nu gaat het veel beter. Nu gaat het beter met mijn mentale gezondheid. Mijn lichamelijke gezondheid is nog niet zo goed. Ik ben bezig met verschillende dingen om mijn lichaam te ontgiften van Lyme's disease en van de medicatie die ik altijd heb gebruikt. En door dit ontgiften ben ik veel moe en doen mijn spieren pijn en heb ik meer rust nodig. Dus dit is ook een korte update. Ik ga door natuurlijk met filmpjes maken, maar ik moet iets rustiger aandoen. Even geen cursus maken, even minder Instagram posts, even lief zijn voor mezelf en mijn lichaam tijd geven om te helen. Want als je ziek bent geweest of ziek bent, moet jouw lichaam helen om beter te worden. Dus dat wilde ik ook even zeggen. Ik denk dat ik het nu hierbij laat. Dit was een korte video, een beetje anders dan normaal. Met wel wat belangrijke woorden voor het thema gezondheid. En als je vragen hebt, mag je ze altijd stellen in de reacties. Ik wilde deze video niet te lang maken nu. Ik kan in de toekomst een video maken over meer de mentale struggles. Of hoe ik afbouw van mijn medicatie. Of iets anders wat jullie willen weten. En deel ook met mij hoe het gaat met jou en jouw gezondheid. En jullie hebben het niet gezien. Nala ligt hier. Maar eigenlijk ligt ook al de hele tijd Veggie hier. Dus van ons 3 heel veel liefs. Dankjewel voor het kijken. En tot heel gauw in de volgende video. Doei! Zeg maar doei. Zeg maar doei. Doei.